uit. Dat je echt het gevoel hebt dat die vingertoppen een beetje worden weggetrokken door je benen. Dus dat je hangt en die vinger, ja, zo ja. Nou lang duwen. Ja, goed zo. Kijk, nu maak je snelheid. Goed zo. Heel goed. Lang onder water, alleen maar versnellen. Een beetje uit de kant maken. Oké, Ella en Charlotte ook weer samen die versnelling zoeken. Dit doen we weer even 5 keer een derde stop. Heel goed voelen wanneer je die boot versnelt en dat je hem samen loslaat achter.